Welcome, dames en heren. This is the energy for the Stier Maagd Steenbok. Het is de week van de 19 tot en met 25. Ja, dus. Dames en heren, we zijn in de crave season. Dat betekent, het is the energy of the fourth house. And the vierde house is the house van family issues, that sort of a problema. Als je luistert naar Engels, je kan even op de Engelse kanalen, kan even bekijken de season lezen. En het is de crave season lezen. En daar kan je achterkomen, bepaalde situatie dat zal opkomen. Het is de laatste week van de crave, dus we gaan naar de season van de Leo. Ik heb het niet uitgebreid op de Nederlandse kanalen, maar toch. Dames en heren, niet vergeten om een minute van silent iedere dag om 12 uur voor Peter R. de Vries. Ik vraag jullie aandacht hier aan. Ik heb echt meegemaakt wat hij heeft meegemaakt in de sens dat ik had ook een onderzoek gedaan en mijn leven was in problemen gekomen, maar toch zit ik hier, dus ik vraag jullie aandacht voor Peter R. de Vries. We gaan in de lezen. Maandag is de energie van de moeilijkheid is now over. Sommigen van jullie had some sort of een moeilijke situatie op de workvloer of met de corporatie instituut. Ik zie dat je krijgt een bericht dat deze moeilijkheid dat was creëerd is now over. Okay? En het is een van de beste wanneer deze kaart, de 5 van Pentacles, is in de omgekeer. Dat betekent dat alle moeilijkheden dat sommige van jullie, niet iedereen, niet vergeten de frequentie is dat we frequentie een andere frequentie. Dus voor sommige van jullie, de moeilijkheden dat je had in een corporation institution is now over. As sommige van jullie had some sort of a problema met de huis, dat is now over. Some sort of a news komt in om jou te vertellen dat deze situatie is nou van de wacht af, oké? Dus als er was problemen met de huisbazen, problemen met een huis en institutie, het is nou om het oplossen. Als we kijken dinsdag kom je achter je grootste vijand op de workfloor. Het was een crave. Deze crave is van een onder de land. Deze crave is van buitenland afkomst. Deze crave heeft gecreëerd heel veel problemen, issue voor heel veel van jullie. Deze crave kan krijgen op de workfloor. Dat in het verleden heb je wel wat en deze crave zit nog steeds jou te pesten. En now it is over. Dus de energie is dat sommige van jullie was niet van op de hoogte dat deze crave heeft gecreëerd zoveel problemen en issue voor jou, whoever. Misschien is het ex-partner, misschien is het ex-man. Daar kunnen soms soort van problemen met de verdeling van de huis, omdat jullie gingen uit elkaar. En deze crave wordt je grootste vijand. Deze crave is iemand dat is eigenlijk gereisd naar een ander land of is van een ander land in Nederland gekomen en heeft gecreëerd heel veel chaos voor jou hier. En nou mensen is van op de hoogte de oneerlijkheid en je komt achter dat deze crave was degene dat was je grootste vijand. Als we kijken de energie op woensdag, it is a transition. And this transition is zeer positive, omdat this transition brengt mensen samen. Dus het is een successful transition dat komt op woensdag, dat sommige van jullie krijgen om te weten. Deze transition is zeer positief. Deze transition voor u komt op in een positieve manier van wekens door dat there was some sort of a problema op de workfloor met het huis, met de zaken.
met een ondernemer, met een corporation. En deze transition komt op waar ik zie dat positive alignment of energy komt binnen. Voor sommigen van jullie dat je partner of een kind, misschien een kind komt thuis. Het is vakantie period, that sort of a thing. Maar there is some sort of a successful event waar je reunite of reunion met iemand. Oké, dat is iemand verwelkomt thuis of verwelkomt iemand jou op bezoek. Maar het is een sense of geluk en positive energy. Dus een oplossing is hier en de oplossing is in je voordeel. Dan we bekijken de centraal van de week. En de centraal van de week is een zeer positieve energy, nummer 8, infinity. En het is innerlijke kracht. En waarom het is zo positief is dat jullie vrouwen, jullie gaat echt pakken iemand dat creëert some sort of a chaos in your world. Jullie vrouw gaat echt stevig staan. Als je ziet, je staat achter je man. Dus het kan een situatie dat affect je man en je staat achter je man om deze situatie op te lossen. Het kan een situatie dat affect je ouders en je staat achter je ouders en is je situatie op te lossen. En daarmee heeft het mee te maken met heel veel geld. En ik ken een situatie waar jullie was opgelegd heel veel geld en nieuws komt binnen dat het geld wordt terug aan jou gegeven en het geld wordt teruggestuurd. Dus some sort of a good news komt voor jullie maken mensen of jullie mensen in deze week, whether je bent Maagd, Stier of Steenbok, over some sort of a oneerlijk spelletje met heel veel geld. Dat je moet krijgen of het niet krijgen. En je staat stevig in je schoenen. En door stevig in je schoenen te staan, je krijgt een outcomes van een positive outcomes. Dus dames, als je zit tegen een oneerlijke situatie met geld om te vechten, ja, je komt terug waar je komt daarover vanwege dat je even steviger in je schoenen gestaan en doordat komt je over een oneerlijke situatie dat was gespeeld met heel veel geld. Dus goed nieuws. Als je bent op zoek naar huis of je hebt een boot aan een huis geplaatst, ja. Als je hebt een ondernemer dat je wil kan starten, ja. Als je ondernemer was een beetje teruggezet, het gaat opklimmen nou. Het was zoiets als je ging door een moeilijke periode met je onderneming of met mensen die heb je tegen gezet en nou een nieuwe start komt in deze week. Als we bekijken die energie op vrijdag, het is een vuurenergie. En deze vuurenergie is dat jullie staan stevig in je schoenen. Je beschermt jezelf en de mensen rond jou. Je staat stevig in je schoenen. Je bent klaar voor alles dat naar je te komen. Vrijdag is een drukke dag voor heel veel van jullie. Wanneer ik kom op het werkgebied of gewoon druk in het algemeen. Maar je beschermt jezelf en dat is zeer belangrijk. Some sort of a geheim over a boodschap person. Some sort of a communicatie detage. Of geheim wat de boodschap person heeft is nou boven water gekomen. En jullie krijgen some sort of a new start. En lange stability en new start. Dus ik ken dat de informatie is boven water gekomen. Mensen hebben recognized dat sommige van jullie was tegengewerkt in een probleem, een situatie. En je staat stevig in je schoenen en je beschermt jezelf. En doordat breng je stabiel terug in je world. En als je krijgt deze stabiel terug in je world, je probeert jezelf en dingen rond jou te beschermen. Omdat je hebt nou op te komen hoe mensen maken misbruik van u. Misbruik van je ideeën, misbruik van de mensen rond jou, misbruik van je families, je ouders en dat soort van dingen. En nou breng je terug stability in your world en dit is best wel goed.
En oude liefde, misschien komt terug. Sommigen van jullie misschien horen van een oude liefde. Ik zie deze persoon willen terug in je leven. Een reunion, dat is een positive reunion. Als we bekijken de energie op zaterdag, ik zie dat jullie vrouw staan stevig in je schoenen. Op zaterdag misschien jullie stiervrouw gaat en excuses aangeboden aan iemand. Nou, het is een situatie waar sommige van jullie stiervrouw some problemen kunnen opkomen waar je recognize dat je had de slechte kant genomen in een situatie. En doordat jullie proberen het goed te maken. En ik zie geluk, happiness, geluk. En it is so it says, je voelt je goed in jezelf. Jupiter is in je huis op zaterdag. Gebruik het, gebruik het, gebruik het. Jupiter komt met succes voor jullie dames door een oneerlijk spelletje dat was creëerd voor sommige van jullie dames. Dus it is positive, dames. Het is een week waar the success that come up in this week is niet a success that komt out of niks. It is success that you have keihard voor gewerkt. And so come you so successful outcome out of a situatie. Beoordelen is goed voor jullie. Moeilijkheden voor stiervrouwen. And corporation institution that sommige van jullie had some sort of an issue with. Huge success. You come achter and recognize that your client was a young viscreef of scorpion person. Dus zondag, het is best wel goed. Zondag ben je blij. Zondag, sommige van jullie is blij overkomt. Zondag is daar waar je hebt de familie samen. En je voelt je gelukkig, ook als je hebt geen familie en je bent alleen. Je voelt je gelukkig in jezelf. En dus geluk komt in een positive alignment van energy. Een nieuwe liefde waar sommige van jullie kunnen een nieuwe liefde relatie beginnen op zondag in de weekend. Je kunt iemand ontmoeten in deze week. Een nieuwe liefde komt best wel binnen. En het is de liefde dat sommige van jullie had heel lang gewacht voor. Liefde is in the house. Liefde is heel veel liefde. Zoals als je eind deze crave season met liefde, met de kinderen, de familie mensen, dat soort van ding. Ik zie dat sommige van jullie aan excuses worden aangeboden aan sommige van jullie voor een oneerlijke situatie tegen u of tegen je kinderen. Dat was creëerd en excuses worden aangeboden aan jullie voor wat is gebeurd. Dus, this is zeer, zeer positief. Ik zie some sort of excuses. Ik ken dat je kinderen ze excuses aan jou aangeboden. Maar there is some form of excuses dat worden aangeboden aan jullie. Dus good news als je hebt gevraagd voor een nieuwe positie, nieuwe financial help voor je zaak, dat soort van ding. Some sort of a problem dat sommige van jullie hadden op de werkvloer wordt opgelost. Sommige van jullie door stevig in die schoenen gestaan. Ik zie dat je wordt gesteund in een zeer positieve manier. En een reunion is goed, omdat iemand komt terug in je leven. Misschien is kinderen dat komt thuis, dat is zeer positief. En ik zie de stability. Sommige van jullie voelen even de rug was gewoon getrokken van onder je voet. En nu heb je een gevoel als even, ja, ik ben nou stevig op mijn voet kan staan. De moeilijkheid is nou over. Ik kan aan mezelf een nieuwe start kan creëren voor mezelf en mijn familie en mijn kinderen. Dus het is zoveel dat gebeurt. Zakenmensen, ik zie some sort of a problemen en sommige van jullie zakenmensen gaat keihard teken om
een Leo op en neem best wel geld terug van een Leo. Een Leo dat heeft jou opgelicht voor heel veel geld. Act en excuses worden aangeboden aan jullie, whatever. Dat was gespeeld. Ik zie dat hier komt een excuses wordt aangeboden. Dames en heren, het is een goede krachtige week. Maak hier geen zorgen over, omdat het is als even de energy, de frequency is veranderd, maar veranderd in een goede richting voor jullie oude mensen in deze week. Dames en heren, dankjewel om hier terug te komen. Niet vergeten, thumbs up. Niet vergeten, een minute voor Peter Hour van de Vries. Namaste, tot volgende keer.